Ja, c'est moi. Hein? C'est moi. Ook in het Frans nog. Hey. Ja, dat gaat vanzelf. Even kijken of ik het volhoud om dat ding hier op te laten staan. Dat is voor het beeld van de filmer, hè? Goed. Nou, toeval. Ik heb niet zozeer over toeval gedicht als wel, ja, dat er veel toevallig, ja, door de dichter wordt geobserveerd en dan maak je daar wat van, dan doe je daar wat mee. En veel in het leven ook toeval is. Het zijn goede of ten kwade. En het eerste toeval wat ik tegenkwam eigenlijk, was de januarizon. En zo heet ook mijn eerste gedicht. Januarizon. In deze winter met zijn windvlagen en stormen, zijn luchten in 50 tinten grijs en zijn onophoudelijke neerslag. Motregen, miser, maaium, pijpenstelen, slagregen, stortbuien, schepen met zure appelen, hagel en zelfs sneeuw. Dan nu, plotseling, hemelblauw. Een zon. Iemand staat stil, midden op straat, het gezicht omhoog gewend naar de januarizon, brenger van broos geluk. Een automobiliste vergeet door te rijden bij het groene licht en koestert zich van achter haar autoruit in de warmte van zo lang ontberende zonnestralen. Iemand loopt een eindje met de ogen dicht. Een gelukzalige glimlach geeft hij zich over aan het tedere licht. Mensen zijn vrolijk, maken een praatje. Alles lijkt lichter en luchtiger. Vroeg en voorzichtig ontluikend is de lente nog maar een stipje aan de horizon. Maar je kunt hem al zien. Dit schreef ik in de herfst, in oktober. En het heet dan ook herfstnieuws. Er is een zonnestorm. Noorderlicht kleurt de avondlucht groen-rood. Wind teistert de struiken. Bloempotten zijn omgevallen. Ik moet naar buiten, maar ik wil het niet. Een orkaan verwoest het zuiden van de VS. Hulp blijft uit. Rusland executeert standrechtelijk Oekraïense soldaten. Israël gooit bommen op families in Beirut en beschiet troepen van de VN. Een golf van geweld en humanitaire rampen neemt bezit van onze aardbol. Vluchtelingen verdrinken op zee in een wanhopige poging over te steken naar een beter leven. Asielzoekers wordt opvang geweigerd door dorpsbewoners in een oostelijke provincie. Ze moeten worden gegroepeerd in terugkeren hubs. Hoe ver zijn we van de kampen? Vreemdelingenhaat tornt aan onze grondwet en regeert ons land. Een vloed aan machteloosheid overstroomt mijn gemoed. Ik ga de bloempotten in veiligheid brengen. Een klein applausje. Waar ook veel toeval bij komt kijken is vriendschap, al of niet. Het kan zomaar komen tussen mensen, maar het kan ook zomaar ineens weer over zijn. Tot mijn verbazing. Nou, daar gaat dit gedicht over. Vriendschap. Waarschuwing vooraf. Fragile. Handle with care. Kostbaar en schitterend. Fijntjes, maar breekbaar, als een beeldschoon kelkje uit kristal. Precair bezit, tot de eerste barstjes komen, tot iemand het uit de vingers laat glippen. Zorgvuldig lijmen daarna, en maar hopen dat de verbinding sterk genoeg blijkt, de basis, de boel, overeind houdt. Maar hoe vaak breekt het niet? Ontbreekt de juiste lijm? Raakt een scherfje kwijt? Zijn er te veel barstjes? Valt de boel alsnog uiteen? Hoe zorgvuldig je ook dacht te zijn.
Geef mij maar een vriendschap als een robuuste roemer, mooi van vorm en kleur, met een stevige voet en die tegen een stootje kan. Dank je. Rudolfine.